YouTube, what up? Ik besefte me laatst ineens dat ik aan deze maand eigenlijk helemaal nog geen dun themarandje gehad had. Dan zijn we natuurlijk de maand en het nieuwe seizoen begonnen met de CBS van Founders. En daar staat een paardje op, waar de Mountie op rijdt. Tegenwoordig niet meer, maar toen reed er nog een Mountie op. Dus ik dacht, daar heb ik een mooie ingang gevonden. Het dun themarandje voor deze maand is... bieren met een diertje op het label. En deze Belgian Beaver is natuurlijk gelijk een goed voorbeeld. Daarnaast is het ook nog de Nitro-editie. Jullie wel bekend in een van mijn eerste video's hoe lovend ik was van Nitro-bieren. Daarna nooit meer dat mondgevoel ervaren, zo'n intense Nitro-beleving gehad. Dus ook hier ben ik weer sceptisch. En het sceptisme wordt nog verder versterkt. Want het is ook nog een peanut butter stout. Volgens mij heb ik nou 2 of 3 keer een peanut butter stout proberen te drinken. En tot op heden smaakte ze eigenlijk over het algemeen, nou om even subtiel te zeggen, niet bepaald naar pindakaas. Of naar pindakaas. Het was licht notig, maar daar hield het mee op. Ik had misschien nog wel de hoogste verwachtingen van de Noord, die ik toen live gereviewd had tijdens een livestreampje op Instagram. Voyeur, zoiets. Maar ook dat gewoon lichte noten tonen, punt. Dus met dat sceptisme gaan we dit bier ook maar aanvallen. En dan gaan we kijken of het bevalt. Het is een nitrobier. De laatste tijd gaat het te vaak mis met nitrobier. Dus ik ga deze maar, net als in de allereerste video, een beetje schudden van tevoren om in de hoop dat ik er maar zoveel mogelijk van het nitrogevoel uithaal. Nou, als er nitro in zit, dan is het nu in ieder geval een beetje verdeeld. En ik hoop dat het allemaal in dit glas gaat passen. Let's go! Nee, het past niet allemaal in het. Blijf rustig. Nee! Hier stond je dan vanavond. Het was wel spannend, maar niet zo fijn. Maar hij ziet er wel bedonderd mooi uit. Dat moet gezegd worden. Het is wel een heel mooi stoutje met een heel mooi kraagje. Een klein kraagje, dat wel. Super donker. En wat dat betreft, qua presentatie ben ik wel content met dit bier. Ja, ik ga hem jullie niet laten zien. Ik zou het graag willen. Ik ga even kijken of ik naar de neus kan gaan. Boy. Zo. Hier gebeuren dingen. Gelijk. Ik herken iets, maar ik kan er nog niet de vinger op leggen. Ik denk dat ik het nog het meest vind lijken op... Een tijd lang heeft Nestlé, nee niet Nestlé. Is Mars dan de corporatie achter Mars? Maar in ieder geval, de partij van Mars heeft toen zijn Twix, zijn Snickers, zijn Mars in drankvorm uitgebracht. En daar doet me dit wel aan denken. En als het dan die Snickers variant is, dan is het meer zoet, maar dan kan het misschien wel gunstig zijn. Je ruikt ook echt al dat notige karakter in het bier. En dat is ook voor het eerst dat ik dat zo sterk waarneem in een milk stout. Dus, of überhaupt in een peanut butter adjuncted unit. Dus we gaan het proeven. De
Belgian Beaver Peanut Butter Milk Stout. Stout with natural flavor. En dan de Nitro Edition. Een stout van 5,3%. Dat verbaasde me misschien nog wel het meest toen ik hem eenmaal in de koelkast zette. Want stouts beginnen eigenlijk meestal voor mij pas bij 8, misschien 7%. Maar die klappen al gauw naar de 12 toe. En deze doet het toch op een schamele 5,3. En grappig bijkomstigheid, er staat damn good vibes, good times. Belgian Beaver, damn. Mucho likeos. We gaan hem proeven. De Belgian Beaver Peanut Butter Nitro editie. 5,3%. Proost. Waarom? Ik wil zo graag. Nee, in eerste instantie het bier, het mondgevoel is nam eigenlijk nog het meest. Ja, een bier wat eigenlijk al een paar dagen open in de koelkast staat. Dus dat is eigenlijk de eerste teleurstelling voor mij. En daardoor is het dus geen vol mondgevoel. En omdat het maar een stout van 5,3% is dat ook al geen vol mondgevoel. Zo'n stout van 8, 12% heeft toch. Die zijn vaak wat voller in de slok. En daardoor zeg ik niet dat dit bier dun is, want dat wou ik eigenlijk gaan zeggen. Het is ook niet dun, maar ik had wel een veel machtigere slok verwacht. Dus dat is jammer. Als je dan naar de smaken gaat kijken. Er overheerst heel lichtjes een soort van scherpe licht zurige bitter. Er zit zeker een bepaalde vorm van notigheid in. Nou, daar geen twijfel over bestaan. Maar daar houdt het ook eigenlijk gelijk wel een beetje op. Het is geen complex bier met meerdere laagjes en een intense smaak. En daar ga je weer. Voor 5,3% had je dat misschien ook wel kunnen voorzien. Maar ergens stelt het mij dan toch teleur. En er zit een soort gebrande. Ja, hoe dat leeft. Ja, je ziet het nu niet meer. Dat vind ik altijd wel heel mooi bij zo'n nitro bier. Er zit een soort gebrande. Ja, bij van die rokerige bieren zeg ik wel eens dat het is alsof je een asbak uitlikt of een barbecue rooster schoonlikt. Dat rokerige heb je hier niet, maar dat gebrande aspect, dat slaat te ver door naar het negatieve voor mij. En dat heeft zeg maar vooral in de slok ook echt als een neerwerking op hoe dit bier mij bevalt. Nee, maar dat notenkarakter is zeker wel aanwezig. Niet op een manier waarop ik het zou willen. Misschien verwacht ik ook te veel stout met cacao-invloeden en dan peanut-invloeden. Verwacht ik ook te veel dat het naar een Snickers gaat. Daar is het zeker niet zoet genoeg voor. Steeds in die eerste slok, als het bier net naar binnen glijdt, denk je, hé, ik herken. En dan houdt het ook echt op, zeg maar. Ik stop niet voor niks met mijn zin. Maar ik denk, nee, toch niet. En dat is een beetje wel, voor mij, de verdict van dit bier is net niet. Zo van, ik heb de klok horen luiden, maar de klepel hangt ergens waar ik hem niet kan vinden. Te moeilijk. En langzaam moet ik wel gaan bekennen, denk ik, dat het nitro gevoel, zoals ik dat 2 keer heb mee mogen maken, ja, een lucky shot was misschien. En over het algemeen niet zo overkomt. En als we dan kijken naar wat er overblijft in de slok. Ja, hij is gebrand. Er zit wat donkere chocola, wat van die cacao-invloeden zit erin. Zeker wel een notigheid.
Die is absoluut aanwezig, maar weet mij niet te bekoren. Kijk of hier nog iets over. Dark chocolate and coffee. Koffie haal ik er niet per se uit. Roasted zeker wel. Ja. Nee. Ja, nee. Dat is het een beetje. Leuk idee. Doen we niks mee. Uitwerking net iets minder. Nee, ik weet dat er ook nog een niet-nitroeditie is. Maar als die ook maar 5,3% is, dan verwacht ik niet dat die qua smaak... Dan heb je wel waarschijnlijk dat koolzuur door het mondgevoel net iets mooier wordt misschien. Nu, ja, verwacht ik daar niet heel veel van. En zal ik het ook niet zomaar nog een keer kopen. Daar ga ik het dan ook gewoon bij laten. Ja, er zijn niet veel woorden aan vuil te maken verder. Het is gewoon... Ik verwacht te veel en daardoor valt het extra tegen. Dat is het vooral, denk ik. De rest moet nog te vertellen waar het vandaan komt. Amerika, de brouwer komt uit Amerika. Volgens mij. Oceanside, California, denk ik. 92056. Misschien is het wel Duits. Dan is het heel raar dat ik aangekwam. Maakt niet uit. Wat ik zei. Het bier komt uit Amerika. Ik heb hem gekocht bij de Bierbrigadier in Tilburg voor €4,39. Dat is dan wel weer een prima prijs voor een stout. Maar ook dat zou ik niet nog een keer aan dit bier uit willen geven. Dan ga ik het gewoon bij laten, zei ik al. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Aito. Tot een volgende video. Proost.